De feestdagen zitten erop. Iedereen is weer lekker terug aan de slag. Alles is weer een beetje gewoon. Buiten ligt er heel veel sneeuw. En wij zitten hier in de Dollard en kijken wat die voor januari op het programma staat. Ik hoop dat Monique ons iets te vertellen heeft. Jazeker. We hebben altijd iets te vertellen hier in de Dollard natuurlijk. Nou, ik ben heel benieuwd. Wat kunnen we in januari verwachten? Nou, we beginnen in januari met iets heel groots. Dat is de Marinieurskapel der Koninklijke Marine. Samen met de Rooms-Katholieke fanfare Sint-Jan. Zo, dat Nederland volgt. Ik heb het geoefend, Ja, denk ik heb ik. echt zo inderdaad. Dit is bijzonder. Ja. Het klinkt heel mooi. Goed, ja. Vertel, Ja, wat kunnen dat we is, verwachten? Nou ja, dat is eigenlijk de Rooms-Katholieke fanfare Sint-Jan. Die bestaan 130 jaar. En dan hebben ze natuurlijk iets te vieren. Dus die gaan een heel groot concert onder leiding van, en dan moet ik wel even spreken, van Erik van der Kolk in onze sporthal. Die passen natuurlijk niet in de theaterzaal. Oh, nee, dat gaat niet. Dat is echt een groot evenement Ja. in de Dollard. Ja, dat is echt heel groot. Ja, dus daarom moeten we de sporthal gebruiken. En muziekliefhebbers die kunnen terecht kaartjes van tevoren bestellen. Ja, ze moeten inderdaad kaartjes bestellen, want ja, vol is vol natuurlijk. Ja. En misschien ook wel heel leuk om te vermelden wie de presentator is. En die het allemaal aan elkaar gaat praten dus. Dat is onze eigen Martijn Toekaart. Oh, dan wordt het een feest. Ja. Dat is succes verzekerd. Ja, ja. Helemaal leuk. Ja. Ja, dat is een prachtig begin van het nieuwe jaar. Ja. Mooi muzikaal begin, maar er is waarschijnlijk nog veel meer op het programma. Ja, klopt. De week daarna dan komt de toneelsteen weer naar de Dollard. Die komen elk jaar natuurlijk, dus de mensen weten dat inmiddels wel al. En die hebben weer een heel mooi toneelstuk dit jaar. Over een landbouwbedrijf. En dat is dan overgelaten aan de zussen van Theo. Theo die komt dan ineens weer terug. En dan kan er alles gebeuren natuurlijk. En dan houdt de moeder het niet bezig. Oké, dus dat is het verhaal. Ja, Het wordt een serieus stuk of is het lach? nou het is altijd wel een beetje lachen natuurlijk. Ja, oké. Ja, Nou ja, steen, toneel, is het Dollard, is eigenlijk altijd super. altijd goed. Ja, Ja, inderdaad. een gezellige avond voor iedereen. Voor iedereen, Ja, inderdaad. absoluut. Jeetje, is een goede aftrap voor januari. Ja, inderdaad. Maar misschien hebben we ook al een klein beetje voor februari. De laatste week van januari, dat is misschien ook nog wel even handig om te vertellen, is de Dollard gesloten voor bezoekers. Dus wij zijn dan die hele week niet open. Want? Nou, dat heeft alles te maken met het WK en de cross. Daar kunnen we in Huls niet omheen. Nee. Dat is heel duidelijk dat dat gaat gebeuren. En de Dollard heeft daar een rol in. Ja, klopt. Ja, wij zijn eigenlijk een beetje, ja, zoals ik zei, het kloppend hart van de cross. Hier gebeurt van alles rondom het WK. En daarom zijn wij een hele week dicht. Ja, en er is natuurlijk aan een wielerkoersje in het verleden ook al aandacht besteed. Dus wat dat betreft leeft de Dollard echt heel erg mee. Ja.
Dat wordt een heel spannend weekend voor Hulst, denk ik. Maar heel bijzonder. Ja, inderdaad. En heel druk ook natuurlijk. Ja, absoluut. Zeker. En dan is het februari. Ja, dus over druk gesproken, dan hebben we de buurt. En de buurtredners die brengen ook altijd volle zalen met zich mee. En die gaan ook dit jaar weer 5 voorstellingen geven in de Dollard. Wat vindt u ervan, onze nieuwe print? Lekker ding is het. Ik zou best wel eens in het Vossenhol willen kruipen. Ik zeg het zo eerlijk, ja. En ik ben niet de enige zo te horen, hoor. 5 voorstellingen. Nou, dan kun je heel wat mensen laten genieten van de buurt. Ja. En kun je al een tipje optillen welke buurtredners staan er in het Nee, helaas mogen wij daar ook niks van zeggen. En om eerlijk te zijn weten we het ook zelf niet. Ja, ik kon het altijd proberen natuurlijk. Ja. We gaan het gewoon zien. Het is altijd lachen, vieren, brullen. We gaan ervan genieten. Ja. Ik ben erbij. Ah, Leuk. ja. Niet in de ton, hoor. Ik dacht daar is al een tipje van die zwaaien. Nee, absoluut niet. Goed, Ja. februari. Ja. Nog iets? Ja, in februari hebben we dan natuurlijk carnaval. Dat is altijd een week na de buurt. En wij hebben dan een buurttafel met de carnaval. Het is heel oud in het thema. Dus wij vragen ook aan de mensen die komen om ook een beetje in sfeer te komen. Dus trek de door de kiel maar uit de kast. En wie komt er nou zo'n buurttafel? Het is heel divers. We hebben heel veel verschillende mensen. De buurttafel is eigenlijk voor iedereen die het leuk zou vinden om nieuwe mensen te leren kennen. Of gewoon eens een praatje te maken. Of gewoon lekker te komen eten. Dat kan natuurlijk ook. En we serveren altijd een 3-gangen menu. Voor een klein prijsje. Dus dat is eigenlijk altijd wel heel leuk voor iedereen te doen. Ja, het eten is natuurlijk heel fijn. Maar de gezelligheid er rond, de reizen leren veel kennen, belangrijker, is eigenlijk wel het hoofddoel. Ja, inderdaad. Bijvoorbeeld voor de nieuwe Hulstenaren of mensen die toch heel vaak alleen zijn, is het goed om aan te Ja, zijn. inderdaad. En daar moet je ook voor inschrijven? Of hoe? Ja, dan moet je inderdaad vooraf voor inschrijven. Want anders weten we natuurlijk niet op hoeveel mensen we kunnen rekenen. Dus dat is wel handig. Ja, nou hartstikke goed. Leuk. En een carnavalsfeer, speciaal. Juist, ja. Leuk. En dan komt carnaval eraan. En dan hebben we carnaval, inderdaad. En dit jaar hebben we iets speciaals eigenlijk. Want wij doen namelijk ieder jaar het limonadebal in de Dollard op zondag. Evening. Dat is eigenlijk traditioneel. Zijn we het nu aan? Ja, en dan na de optocht. Dus als de optocht in Hulst klaar is, dan kunnen de ouders met de kindjes, of de opa's en oma's met de kindjes, naar de Dollard. Om een beetje te feesten met de kinderen. Maar dit jaar doen we het niet op zondag, maar op maandag. Hé, Ja. Dat is een achteruitgang. Nee, absoluut niet. Nee, want dit jaar doen we het samen met de Vossen. Dus dat houdt eigenlijk in dat na de kinderoptocht, dat de kinderoptocht vanuit de binnenstad naar de Dollard komt. En dan is hier ook de prijsuitreiking. Dus maandag wordt echt kinderdag. Juist, ja. En dat is wel heel mooi dat limonadebal daarop aan kan sluiten. Ja, inderdaad. Ja. En nou ja, goed, dat wordt gewoon één groot feest van de Natuurlijk, altijd. Absoluut, helemaal leuk. Ja, jeetje, de sneeuw ligt buiten nog. We zijn net na de feestdagen en we kijken al vooruit naar carnaval. Ja. Klinkt heel goed. Heb je nog dingetjes die je wilt vertellen? Nee, op dit moment niet. Volgende maand hebben we weer aan nieuwe dingen. Het is een geweldige aftrap van het nieuwe jaar en ik hoop dat we er weer met z'n allen van gaan genieten. Ja. Heel graag tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken.